Welkom dames en heren. Ik moet best wel zeggen, bedankt voor de terugkomst. En we gaan even kijken. Okay, it is a positive week voor aarde vrouw, moeders, vrouw is getrouwd, vrouw in eigen position, independent vrouw. Het is een goede week voor jullie. Nou, de energie of Venus, liefde. Heel veel liefde komt naar je toe in deze week en dat is zeer, zeer positief. Ik zie een succesvol overkom voor heel veel van jullie aarde vrouw. En ik zie geluk. Geluk is als even, je bent nou gelukkig, je voelt je goed. En je bent zo gelukkig en je zit jezelf te beschermd en dat is goed. Dus je geniet best wel, maar je geneest een situatie en je zit stevig in je schoenen. Venus is hier op maandag. Het is de energie van de frequency of the feminine energy. En dat is goed. En jullie vrouw zit goed in je veld in this week. Als we bekijken de energie op dinsdag, het is een aarde energie, maar het is de vijf van Pentacles in de omgekeer. De energie van de Five van Pentacles in de omgekeer is goed voor vrouwen vanwege doordat de financiële moeilijkheid of de moeilijkheid dat sommige van jullie vrouwen heeft meegemaakt, het is nou over. Oké, en voor mannen, en mannen die hebben rechtszaken, je gaat de rechtszaak verloren. Dus mannen die hebben rechtszaak, de rechtszaak wordt verloren. Stierman dat had een rechtszaak, de rechtszaak, het wordt verloren. Daar is de energie van Jupiter in de weegschaal. Jupiter in de weegschaal is over rechtszaken, de onrechten. En ik zie, daar is geen goed uitspraak voor jullie stiermannen. De stiermannen, let me op in deze week als je hebt een rechtszaak of some soort of oneerlijke situatie dat was gebeurd. Let me hierop vanwege dinsdag is geen goede dag voor jou. En let hierop. Woensdag is een zeer positieve dag. Succes. All-round success. Op de workfloor success with the completion van some sort of a renovation in je huis. Succes, nieuwe start. Sommige van jullie kunnen een nieuwe contract. Sommige van jullie succes in je werk. En dat zie je op dinsdag. Huge succes met je werk. Dat soort van situatie komt op. En mensen dat had some soort van moeilijkheid om werk te krijgen. Je krijgt om te horen dat komt binnen. Sommige van jullie dat had geholpen voor financial steun om een nieuw huis te krijgen of financial steun terug te krijgen. Dat gaat je best wel lukken. Nou, de energie van de room heeft mee te maken met u als een persoon probeer even some sort of a balance in your world om te brengen. En dat is best wel goed vanwege doordat mens is nou van op de hoogte en mensen recognize dat ze hebben de kans en heel veel kans en de mogelijkheid om even voor zichzelf te creëren. En dit is best wel goed omdat nou komt positieve nieuws naar je naartoe dinsdag. Dus dinsdag is een krachtige, woensdag is een krachtige dag waar het is een van je beste dag. Maandag en woensdag wordt je beste dag. Als we bekijken donderdag zit in de center van je week, want de zaakman is al hier. En sorry, ik ga de break hier onder zetten. Dames en heren, wat gebeurt vorige week met Peter R. de Vries? Ik vraag jullie
om 12 uur 's middags 1 minuut een silence, stilte te geven voor Peter Heer de Vries. Hij heeft onze steun nodig. Ik zal laten doorlopen. Oké, so donderdag, some sort of a verdriet dat jullie hadden met de bank, financial institution, met geld, iets mee te maken met geld, de Vier van Pentacles. Ik zie dat Steenbok mensen wordt succesvol hier overgekomen vanwege doordat some sort of breekt informatie dat was kwijt geraakt of was gestolen of genomen door iemand anders. Het is nou terechtgekomen omdat mensen is nou van op de hoogte en recognize dat de weeskpersoon was degene dat heeft een brief genomen en veranderd. Oké. So dus een weeskpersoon wordt opgepakt voor de genomen van een brief of van je post, okay, some sort of a data informatie, dat ze komt achter dat de weeskpersoon was degene dat had je informatie genomen, een brief, en het is een zeer belangrijk briefinformatie of mail. En het heeft mee te maken met, voor sommigen van jullie is een weeskpersoon, voor sommigen van jullie is dat je hebt verdriet dat je had het kwijtgeraakt en nou het wordt terug naar jou gestuurd. Dan zien wij die energie van jong Stier Maagd Steenbok mensen. Jullie jonge mensen krijgen some sort of a new collaboration met iemand anders. Anderen wil met jou gaan werken. Dus als jonge mensen had zoiets is, ik heb mijn werk kwijtgeraakt. Ik zie andere mensen wil gaan netwerken met jou en samenwerken. En dit gaat goed. Succes. De shares en succes. En dit gaat best wel goed voor jullie. Dus dit is zeer, zeer positief underlining energies dat komt op vanwege doordat het is goed nieuws. Whether it's for work, whether it's for your house, whether there was some sort of a problem dat je probeert om op te lossen met de postkantoor of that sort of a thing. That whether it's an issue met work locatie of that sort of a situatie. Ik zie de verlopen tijd dat het gaat goed komen in deze week. Het is een zeer positieve week, moet ik wel zeggen. De enige dingen is zondag, waar some sort of a news komt binnen en je komt achter dat some sort of a data en informatie was niet goed. Oké. Als we gaan verder bekijken, we zien de energie van jullie mannen en zakenman. Misschien is sommige van jullie boss of supervisor. This is een rijke man of zo doet hij als if hij is rijk, maar het heeft mee te maken met jullie Stier Maagd Steenbok, omdat het is de koningin van de Pentacles. Nou, de koningin van de Pentacles komt op als Stier Maagd Steenbok of een zakenman. Oké, ik ken een zakenman dat is van een andere stierbeeld. Maar deze zakenman heeft heel veel geld verdiend. En ze zit nu om te bekijken de data en informatie van deze zakenman. En recognize dat de zaak is niet, wat is op papier is niet in a reality. Dus mensen recognize dat ze boekhouden of ze accounts is boekhouden is niet goed. Oké, dus deze man kon meer even gaan daar zetten wat is niet waar. En mensen is nou van op de hoogte en bekijken zijn boek en recognize dat het klopt niet. Er is some sort of a fraud in zijn bookkeeping or some sort of a fraud in zijn boek. Dat hij laten schijnt, so it says, hij heeft het goed zaak rond, goed veel geld heeft hij verdiend, maar zoiets als de belastingdienst of de accountant kan niet zien waar zijn geld is van gekomen. En dat komt een zeer touwe moment waar
de waarheid is nou boven water gekomen. Dus het is een zakenman dat claimt de rijkdom en fame, maar in reality het is niet waar. En het is een man. Het is een man. De koningin van de Pentacles is de energie van een man en het is een zakenman. Dus whatever that is here is dat mensen can't even recognize dat je boss, dat de accountant of zo komt achter je boss, maar ik ken je man, maar ik ken u jezelf, die is een zakenman. Dat het touw moment komt op voor je zaak, omdat mensen recognize dat wat de mannen heeft gezegd en de geld wat ze zegt dat ze heeft, het is niet waar. Dat is een zeer touw moment komt op. Ik ken iemand dat je heeft some sort of a problemen met en iemand dat creëert some sort of a problemen voor jullie. De waarheid is nou boven water over deze persoon en wat deze persoon heeft gedaan en wat deze persoon laten zien, dat het is niet waar. En mensen is nou van op de hoogte en recognize. Dus zo verdriet voor een stierman. Niet vergeten verdriet over je werk, je positie op de workvloer. Verdriet over een rechtszaak voor een stierman. Voor de rest van jullie, ik zie het is goed. Voor de rest van jullie, het is zo. Het is dingen worden opgelost. Positive energy. Succes. Verdriet is nou over. Wat je hebt kwijtgeraakt in het verleden komt terug naar jou naartoe. Ik zie dat een jong Stier Maagd Steenbok jullie gaat oprichten op een nieuwe gebied en je gaat even samen gaan werken met mensen. Nou, wie wordt hier gepakt over deze dingen is de situatie met deze zakenman is dat mensen is nou van op de hoogte. Oké. En het is een situatie wat is gebeurd voor een heel lange tijd. Maar mensen is nou van op de hoogte wie deze zakenman is en wat is gebeurd. Dames en heren, ik vind het geweldig, maar ik moet gaan. Mensen komen achter some sort of logens and deceptiveness, data en informatie, wat people had gecreëerd en falsificate. En het is all now boven water. En het heeft mee te maken met de weeskal en het tweeling. Een weeskal en het tweeling. Data en informatie van een stierman was niet goed. En die recognized dat een stierman data en informatie doorgegeven. En daar komt ze achter wat is gespeeld. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de terugkomst. Namaste, tot volgende keer.